Goedenavond. Je kijkt naar Zeeland Nu met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het is alweer 81 jaar geleden, de Slag om de Schelde. En vandaag wordt die op verschillende plekken herdacht. Zo ook bij het herdenkingsmonument op de Sloedam. Maar eerst is het verzamelen bij het Bevrijdingsmuseum. En geloof het of niet, maar ondanks het weer vertrokken zo'n 500 mensen te voet naar het monument. De kinderen, die werden in deze lege voertuigen naar de herdenking gebracht. Ik vind het heel erg cool. Wat vind je er dan zo cool aan? Nou, het is ook cool om te beseffen dat ik hier ook zat. Dat hier ook mensen zaten van het leger toen ze ons gingen bevrijden. En er was ook een oorlogsveteraan bij de herdenking. De 100-jarige Schot Don Terrell. All my mates who I served with are now below ground. And I had to come over honor them. Bij de herdenking kwam iedereen doorweekt aan, maar het hield de mensen niet tegen. Het kan beter, maar wat zeggen we dan? Er valt meer naast dan dat er op je valt. Zo is het toch? Er werd uitgebreid stilgestaan bij de ongeveer 10.000 slachtoffers die omkwamen bij de Slag om de Schelde. Meer dan 20 jaar geleden werd op de grond van At en Iet in Grijpskerken een bijzondere vondst gedaan. Een offerkuil vol met potten uit de ijzertijd. Over het archeologisch onderzoek is een boek gemaakt. We vonden scherven en die hebben we naar huis gehaald. En ja, wat is het? Internet bestond bijna nog niet. En ja, toen zijn we aan de slag gegaan met onze kinderen om de scherven aan elkaar te passen. Er kwam zelfs secondenlijm aan te pas. Dat vonden de archeologen maar niets. Die waren niet blij. Nee. Dit is natuurlijk heel ongebruikelijk. Wij hadden totaal geen kennis daarvan. Met zo'n 275 potten is het een enorme vondst. In de offerkuil wordt ook een bot van een mens gevonden en een compleet skelet van een hond. Dit is de oudste hond van Zeeland. Die is rond 185 voor Christus hebben ze die waarschijnlijk doodgemaakt om in die kuil neer te leggen. Nog altijd worden er vondsten gedaan op het perceel, maar voor Van Dierendonck is het onderzoek nu klaar. Ik geef graag het stokje door aan jonge gasten die hier wat mee willen doen. Ik zal het denk ik wel blijven volgen. Zeeuwse kiezers willen CDA-lijsttrekker Henry Bontebal als minister-president van een middenrechts kabinet na de Tweede Kamerverkiezing van aanstaande woensdag. Dat blijkt uit een onderzoek van Kieskompas in opdracht van het debat van het Zuiden, het lijsttrekkersdebat van Omroep Zeeland, Omroep Brabant en L1. Bontebal heeft volgens het onderzoek de voorkeur boven PVV-leider Geert Wilders en Frans Timmermans van GroenLinks-PVDA. Wel lijkt de PVV tijdens de verkiezingen in Zeeland de grootste partij te worden. Dat blijkt uit de laatste peiling van Maurice de Hond in aanloop naar het debat. De PVV zou 18,1% van de stemmen halen volgens de Hond, gevolgd door het CDA en de VVD. Vanavond gaan de lijsttrekkers van de 7 grootste partijen uit de peilingen voor de verkiezingen met elkaar in debat in Tilburg. En dit is rechtstreeks bij Omroep Zeeland op televisie te zien. Als Kloetinge vanmiddag wint, pakt het de periodetitel in de 3e divisie. Maar hier komt het verrassend op een achterstand. Teun van Remortel zit helemaal mis na een schot van Lorenzo Koenders. En dat is natuurlijk een tegenvallen voor de Beverlandse ploeg, de koploper in die 3e divisie. Maar de ploeg herstelt zich dan. Bal van Gianni Tibos komt nog op de lat, vrije trap. Maar Ruben de Jager benut dan de rebound en dan staat het vlak voor rust 1-1. En dan is er nog een meevaller. Want een van de spelers van UNA, Jules Respen, krijgt een rode kaart, vlak voor rust ook nog. En dus speelt die ploeg uit Veldhoven de hele tweede helft maar met 10 man. En Zea Durlo wordt dan in de tweede helft de matchwinnaar. Hij scoort in de 60ste minuut. Kloetinge wint dus weer met 1 doelpunt verschil en pakt dus de periodetitel. In de basiliek van Hulst nam Rinus Meesen afscheid als directeur van het Festival van Zeeuws-Vlaanderen. Het werd tijd, vindt hij zelf. Op een gegeven moment moet je toch de knoop doorhaken. En er mag ook wel eens een keer een beetje vers bloed in. Want ik loop hier alleen de 20 edities rond, druk te maken. En misschien komen er mensen met andere ideeën en dat is best nodig.
Over zijn grootste verdiensten al die jaren is hij helder. Dat is een combinatie van organisatie, zakelijk en artistiek. En die drie die heb ik wel in me. Als dat mijn verdienste is, dan zou ik daar vrede mee hebben. Hij wist niet goed of hij nog iets speciaals kon verwachten tijdens zijn afscheid. Ik weet het niet. En ik laat het maar over me heen komen. Maar ik zou het ook, als ik eerlijk ben, dan zou ik het raar vinden als er niks gebeurt, hoor. Dus ik kreeg wel dat ik een bloemetje krijg. Dat bloemetje was er ongetwijfeld. En een beeldje namens de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten. Maar de grootste verrassing kwam gisteravond van het Symfonia Rotterdam. Wij hebben speciaal voor Rinus een hymn laten schrijven. Het was vandaag onstuimig en we hadden te maken met enkele regenbuien. Met daarbij een harde wind en ook zware windstoten. Ja, we moesten dus de paraplu wel even meenemen, maar die moesten we ook goed vasthouden. De maximumtemperatuur lag vandaag tussen 10 en 12 graden. In de middag werd het allemaal iets beter. Hadden we soms nog een buitje, maar ook geregeld de zon. Vanavond en vannacht hebben we weer te maken met enkele pittige buien, soms ook met een klap onweer. En morgenochtend zal de wind ook weer krachtig zijn uit een west-zuidwestelijke richting. Vannacht zakt de temperatuur naar 10 of 11 graden en morgen wordt het maximaal 10 of 12 graden. In de middag krijgen we morgen wel beter weer, dan wordt het droog en komt de zon geregeld tevoorschijn. Volgende week houden we in eerste instantie nog wisselvallig weer. Vooral op maandag en dinsdag blijft het niet droog. Het blijft ook flink waaien en de temperatuur ligt op maandag nog rond 11 graden. Later in de week wordt het wel beter. Gaat de temperatuur stijgen naar 13 tot 15 graden. En vanaf donderdag krijgen we dan ook weer de zon te zien. En tot zover. Straks dan ben ik nog bij je terug met Zeeland de Week. Met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week. En straks vanaf 7:30 kan je hier kijken naar het debat van het Zuiden. Het debat van Omroep Zeeland, Brabant en L1. Met de lijsttrekkers van de 7 grootste partijen volgens de laatste peilingen. Veel plezier daarbij. Voor nu nog een hele fijne avond.